En ik heb nog geen muts op, ik heb mijn pet vergeten. Zo, nog maar zo. Wat? Dit is een Eevee muts, deal with it! Goedemiddag allemaal en welkom bij weer een nieuwe unboxing video. Zoals jullie al op de titel hebben gezien. En Gallery Xbox. Wat awesome! Mee mogelijk gemaakt door Makers. Ik ga deze zeker unboxen. Lijkt me hartstikke leuk om te doen. Maar eerst heb ik eventjes het een en ander te vertellen. Ik bedoel, ik weet niet of jullie Mirten nog herinneren van Abonnee. Anime kon ook had er allemaal van die hele leuke buttons gekregen. Maar ik wil jullie vertellen, er is weer een pakketje binnengekomen. En echt, SEA heeft veel gegeven. Echt, sowieso deze muts. Sowieso echt, het lijkt wel kerstmis. Really, editor? Really? Het is maar goed dat je in de feeststemming kan komen met die traaier muziek van je. Maar goed, in ieder geval, die had dus sowieso... Ja, ik begin heel eventjes met de kleintjes. Ik bedoel, ik zal ze heel eventjes... Gooi heel eventjes de camera erbij, want deze zijn een beetje de kleine unboxing camera. Ik heb deze gekregen. Oh. Ja, inderdaad, dankjewel, editor. En ja, ik vind ze echt super leuk, maar er zit nog veel meer bij. We komen zo op de clickbox, maar echt serieus, ik heb dan nog deze sleutel erbij gekregen. Ik heb dan nog een hele blije Eevee erbij gekregen, dat is ook heel erg leuk. Kijk, dit is super. Ik heb deze guppy genoemd, deze is echt zo'n blije guppy. Ik bedoel, echt zo awesome dit. No. Nou, dan heb ik ook nog, daar gaan we heel eventjes over naar de andere camera, deze. En deze, van Porion en Flareon, oftewel Eevees die dolgraag dat zouden willen zijn. Ik gooi ze nog eventjes deze camera, dat laat het toch een beetje beter zien hoe dat ze eruit zien van dichterbij. Dus ja, die zijn echt zo gaaf. En wat dus het leukste is, ik zat er heel eventjes van, voor Porion is dat al eerder gebeurd. Als je dus zo gaat kijken, je kunt het mutsje dus naar achteren doen en dan zit daar echt Eevees oortje achter in hem. Of het is echt gewoon een soort van poncho dat hij draagt, echt. Enorm leuk. Echt, ik vind deze zeker geweldig. Maar het is niet alleen bij plusjes gebleven. Absoluut niet. Want ik heb dus ook... Ik heb een geluidstechnicus hier ondertussen ook nog eens een keer zitten. Want Mirte eigenlijk zit hier heel stiekem in de studio. Zeg maar hoi. Hoi. Hier zie je. Ik heb hier dus ook nog een zakje. Nou, en in die zakje... ken je nog... Dit is een Eevee. Alles is Eevee. Dat wordt ook de titel. Gladebox. Alles is Eevee. Oh ja, en... Nou, Robin krijgt eigenlijk ook nog heel eventjes, dat is de rals van Mirte, dus die krijgt eigenlijk ook geen tijd. Nou, hierin zaten dus, ik weet niet hoeveel van die sleutelhangertjes, kettingen, allemaal met evoluties eraan. Echt hartstikke leuk van deze balletjes, ik vind het superleuk. En dan denk ik dat het ophoudt. Nee, die sneeuw die houdt niet op, want echt serieus, het houdt gewoon maar niet op. Dan denk je, ik doe heel eventjes de dingen even zo goed, knipje. Tussen is het in één keer helemaal leeg. De magie van editing. Dan komt het dus aan met zo'n hele mooie Pokémon kaarten map. Dus echt vol met Eevee'tjes en Pikachu platform bij de wiki. En oh, wat slecht. Ik vind deze zeker gelijk leuk. En dan denk ik dat het daarmee ophoudt. Weet je wel van, kijk, het is een hele mooie map. Ja, het is echt ook inderdaad een hele mooie map. Maar dan ga ik de map openmaken en dan zie je dat die ook nog eens een keer helemaal gevuld is met Eevees. En nee, deze zijn niet uit de andere map gehaald. Dit zat er gewoon zo puur in. Dus, ja. Wow. We komen zo bij de clickbox. Ja, deze ook. Deze ook, serieus. Echt, wat een neus. Rainbow Rare Espeon GX. Wauw. Dus ja, hij is... Ik heb wel weer gelukkig een beetje ruimte om het weer extra te vullen, want er zitten ook een paar Japanse pijlen erop, maar echt serieus, kerstmis valt vroeg dit jaar. Nou ja, waarschijnlijk even met een verjaarscadeautje. Dan zou ik zo'n toeter moeten hebben, weet je wel, zo... Zoiets. Maar ik heb dan ook nog hier nog ook echt, het is dan zo'n sleutelhanger, zo'n Lucky Eevee staart. Dus aan de ene kant best wel creepy, maar aan de andere kant vind ik het zeker heel erg mooi. Die bewaar ik als laatste, want daar zit nog iets leuks aan en ook nog een keer een Eevee muntenzakje. Zoveel Eevee! Maar ik vergeet er eentje, want die heb ik hier nog achter ergens staan. Het is ook de speciale, want het is Halloween geweest. Een speciale Halloween cosplayende Eevee. Met een Umbreon cape en een hoedje op. Echt, ik vind deze zo gaaf. Echt, deze is zo, zo nice. En ook veel te zacht, dat kan ik jullie zeker vertellen.
Dus we kunnen je niet serieus nemen met de Eevee muts op. Ja, wel, doe het toch maar, want het is echt serieus. Want ik heb namelijk ook nog iets voor jullie. Namelijk... deze. Het is altijd leuk als sleutel om ergens aan te hangen. Deze kun je bij deze video winnen. Jee, nou ja, winnen. Je hebt de kans op, laat ik het zo zeggen. Wat je daarvoor hoeft te doen is alleen maar in je comment... en dan moet ik een hele comment hebben... want sommigen die gaan dan alleen maar hashtag en dan wat ik nu ga zeggen. En nee, dat is niet hashtag wat ik nu ga zeggen, dat is hem niet. Het is echt hashtag Eevee. Goh, wat een verrassing! Wat had je anders verwacht? Echt serieus. Oké, dan maken we het een beetje moeilijker tot je met diep kracht erin moet gooien. Hashtag Eevee is de best. Of, hoppakee, Eevee. Hashtag Eevee is de best. Dan moet je in je reactie erbij zetten. En daaruit selecteer ik dus dat je dus één van deze... Dus ja, dan kun je er eentje van winnen. Dat is hartstikke leuk, want die heb ik dus een paar op voorraad liggen. Dus die kan ik dan eentje weggeven. De rest gaat allemaal met conventies mee. Dat ik een keertje bijvoorbeeld kom ik kijken tegen tot ze dan tegenkomen. Maar eentje geef ik dus weg via de video. Dus hashtag... Eevee is de best, Eevee is awesome. Ik heb het al even gezet in ieder geval. Dus komt er nog één keer hier eventjes in beeld. En dan gaan we maar eens even beginnen met de unboxing. Echt, Michte, enorm bedankt. Nou, je kan ook wel zo gaan kijken, maar... ik weet, ze kijkt de video toch wel weer terug. Dus ja, de Gallade EX. Nou, het leuke is namelijk, Gallade, daar pak ik heel eventjes Rels erbij. Dat is namelijk haar favoriet. Dus die heeft dus een Rels plushie gevonden. Hartstikke leuk. En toen had zij dus een Gallade box gehad. En toen zei ze van, zo. Je hoort het gegeerlijk op de achtergrond. Nou, zeg maar, waar is die? Zou je deze misschien nou... beledigend tegen, hoor. Zou je dat misschien wel ook... zou ik een Vivian stem proberen? Dat is misschien iets minder... Vivian, zou je dit misschien wel unboxen? Want ja, ik vind het wel leuk als je dan de leedbox zou gaan doen. Ja, maar hartstikke leuk zijn. Kun je er een unboxing van maken? Ik zeg, ja, is goed. Toen kwam Koek zo van als een keer bij. En toen zei ik zo van... oh, Steven, I don't know if that's actually a good idea. Because there's also Paper Mario videos that must be made. And all that stuff. So, maybe it's not a good idea. Toen zei Koek zo niet zo zeuren. Dus ik ga heel voorzichtig eventjes... ja, echt hè. Dit is nog van de oude gebeuren tot heel voorzichtig. Ik doe dit heel eventjes offscreen, jongens, want... ik wil de kaart niet beschadigen. Zo. Oh. Sorry, Eevee. Zo. En we hebben hier eindelijk. Zo. Gallade EX. Ik spring bijna een plaatje uit om gewoon echt aan te vallen. Gewoon met Assault Sword of Cross Slash. Zeker is een hele mooie kaart. Ik zal je al even de Jumbo erbij pakken. Kunnen jullie het iets beter zien natuurlijk. Is altijd leuk. Deze pak ik het heel eventjes zo bij. En het grappigste is, we hebben dus een beetje oldschool pakjes. Zoals dat we ze vroeger hadden. Phantom Forces hier komen. Eerst eventjes, laat de Gallade tot u komen. Ik spring zo bijna het echt. Gallade is bij heel veel eigenlijk een beetje favoriet. En dat snap ik. Oh, God of War, ook natuurlijk heel erg favoriet is bij heel veel mensen. René ruimt het niet op, ik moet het opruimen. Maar goed, er zitten er ook nog... blijven jullie nou zitten? Ik weet het, ik zit helemaal voor mijn Eevee's hier ondertussen, jongens. Het is echt Studio Stevie geworden, maar volgens mij is het minder Stevie, maar meer Eevee geworden. We hebben dus Phantom Forces. X&I Basic? We hebben zelfs X&I Basic. Daar zitten evoluties in, volgens mij. Hartstikke leuk. Die bewaren dan de Phantom Forces. Volgens mij konden we hebben twee Phantom Forces. En Flashfire. Dat is lang geleden dat ik Flashfire heb gezien. Weet je wat, we doen gewoon eerst Phantom Forces en dan kan ik gewoon... We gaan het gewoon doen. Wat denk je daarvan? Zo. Ik moet zeggen, ik ben wel weer blij om in mijn studio te zijn. Ik vind het hartstikke leuk om live te boxen bij René. Maar, ja... om gewoon facecam er weer bij te hebben... even kijken, hoe zat het hier? Ik doe heel even spieken. Ah, ik kan gewoon omdraaien. Ik bedoel, dan hoef ik ineens een gezicht niet te witten bij edit van... dus. In ieder geval, wat dus het grappige is... 3, want ja, 4 is bij de andere. En dan krijgen we dus weer een beetje de oude art die ik dus een beetje gewend ben. Nou, ik zie hier gewoon Roller Skates en de Robot Buddy en... wow, vet! En ik vind het gewoon hartstikke leuk om dus weer een beetje die oude art weer een beetje terug te zien. Want X&I, daarmee ben ik weer begonnen met het verzamelen. Dus X&I zal altijd een... allemaal Mamona. Die zal altijd een speciaal plekje blijven, omdat ik daardoor weer ben begonnen met unboxen, zoals dat jullie weten. En... hebben we... een Crobat!
Dat is niet verkeerd, dat is zeker een hele mooie kaart. Robert werd heel erg veel gebruikt in diverse decks en kleed. Laat eens even goed in beeld, zeg. Ik heb een wimp op mijn lens zitten, daar word je ook niet vrolijk van. Dus, zo, die gaan eventjes er vanaf, dus we gaan gelijk eventjes verder. Maar waarom krijg ik zoveel kunnen? Ik heb echt eigenlijk geen idee. Waarschijnlijk omdat ik heel ingecheckt ben en toen ik het pakketje kreeg, toen zat ik echt zo van, ja, hoe moet ik hierop reageren? Ik zat echt zo van, nou ja, ik had al een paar berichten van tevoren gekregen dat ik me erop voor moest bereiden. En ja, flatsjimmer. Toen zat ik dus echt van, hoe ga ik me hierop voorbereiden? Want ik wist dat het eraan zou komen, maar ik wist niet precies hoe dat ik erop zou moeten reageren. En ja, het is echt, ja, het is geen unboxing geworden, omdat het was echt gewoon als cadeau beschouwd. Dus ja, daarom. En ik vind het zeker mooi. Nice, maar hebben we een Venomot. Een Venomot. Ben jij trouwens ook? Jij bent gewoon regulair. Jullie zijn gewoon regulairs. En holo-rares moet ik ook apart houden. Dus ze krijgen ruzie met René. Dus moet hij alles weer gaan sorteren. Dan krijg ik weer ruzie en dan is het weer zo. Maar dit is toch niet van René? Nou, eigenlijk, het komt wel van René, maar het is inderdaad van Mitte. Maar het moet een automatische tik blijven. Want stel je voor dat ik het dan bij het volgende pakje dit jaar vergeten. En dan wordt dat weer een rommeltje en dat schiet weer niet op. En jeetje, die codekaart ziet er heel anders uit. Oh, dit is echt, dit is grappig. Dit is grappig. Ik hoop dat het weer om 3 is. Want volgens mij heb ik nog nooit een, wat was het? Flashfire. Volgens mij heb ik die nog nooit gedaan. Dus ik weet absoluut niet waar hij erin zit. Nou ja, weer een Flashfinder. Die hadden we net ook. Dus, maar dan anders. Tick Shovel, Wolverine, Bergmite, Caterpie, Pidgey, Heliophile, Fledgling. Ik ken echt zo goed die namen. Wacht even. We hadden toch Caterpie? Hadden we Caterpie? Ja, Caterpie in first. Ik vind dat leuk als dat gebeurt. Dat blijft altijd leuk als dat gebeurt. En Team Skunk. Of Team Skull. Jongens, we hebben alleen maar regulaires. Dat vind ik niet leuk. Dit is namelijk weer zo'n box voor iemand anders. Dit zijn weer regulaires. Dit mag niet. Oké. Er kan hier geen EVX in zitten, dat dan weer niet. Maar volgens mij zaten in de basic set wel EVX. Maar dat weet ik dus niet zeker. Want ik heb de basic set. Ik ben echt begonnen toen. Fates Collide geloof ik. Fates Collide kwam toen uit. En toen ben ik begonnen met training card weer te verzamelen. Dus vandaar. Oké, nou we gaan gewoon 3. Nee, niet 4. Het is geen Cinnamon. Het is geen Cinnamon. Dus een Lady Yellow. Ja, geen Lady Ba. Die hebben we helaas die is niet. Mr. Mime. Gurdur. Bidoof. Spoink. Oh. Een Pawnyard. Timber. Finnegan. Oh, die is awesome. Die heb ik namelijk ook in mijn eigen deck zitten. Reverse Hollow Scatterbug. Sorry. Sorry. Het ging toch alleen maar om de kaleed. Sorry. We moeten het doen met een Swallow, een Skunk Tank, een Crobat en een Venomot. Dus. Nog niet eens een Ralt. Nee. Nou ja, in ieder geval. De unboxing is. Ja. Het is best wel jammer, maar je komt in ieder geval. Je hebt gegarandeerd de geleden Jackson. Daar ging het gelukkig allemaal ook om. Dus. We hebben er toch weer een leuke unboxing uitgemaakt. En dan vragen jullie je natuurlijk af. Ben ik naar de Pokémon film geweest? Oh ja, ik ben naar de Pokémon film geweest. Pikachu, ik kies jou. En ik ga iets doen wat ik nog nooit eerder heb gedaan. Ik ga mijn ervaring, dus een soort van mijn own opinion, I saw the Pokémon movie, ga ik in een video tegen jullie bespreken wat ik ervan vind. Dus ik geef een beoordeling als een soort review, wat op mijn mening beoordeeld is, in een volgende video. En de video zal na deze video komen. Dus bereid je maar vast voor. Want hij komt eraan hoor. Pikachu, ik is jou. De filmreview van trainer Stevie. Zien jullie dan. Doei! Oh, niet te vergeten hè. De hashtag Evie is awesome of wat het dan ook was wat hieronder staat. Voor zo'n leuk ding. Niet vergeten. Niet vergeten dus. Doei!